Tegenwoordig wordt er steeds meer vanuit huis gewerkt of van andere locaties. Maar de verwachting is dat er vanuit 2025 meer dan de helft van de mensen thuis werkt. Nou, de nieuwe manier van werken die wij ook heel erg stimuleren. Maar hoe ga je hier nou mee om met vergaderingen? Dit is iets waar jij heel veel terug hoort van klanten. Ja, wat ik heel veel hoor bij klanten is dat zij wel vergaderen en ook online vergaderen. Maar dat ze af en toe mensen niet erbij zijn die ziek zijn of afwezig, die eigenlijk wel nodig zijn in de meeting. En wat ze dus missen is eigenlijk een opnamefunctionaliteit. Ja, dit laat jij zo meteen zien in een demo. Dus hoe kun je ervoor zorgen dat als je met je team een meeting hebt of een vergadering hebt en je bent er niet bij, hoe kun je dan de vergadering terugkijken of als je wel op hetzelfde tijdstip aanwezig bent, de vergadering gewoon kan deelnemen. Klopt, inderdaad. In Microsoft Teams kom je binnen en heb je bijvoorbeeld een kanaal waarin dat je een vergadering gaat plaatsvinden. In dit geval heb ik een vergadering ingepland in dit kanaal. Klik ik daarop dubbel, dan opent hij hem. Kan ik hem eventueel nog bewerken? In dit geval gaan we deelnemen aan deze vergadering. Belangrijk, je krijgt je foto te zien omdat de camera aanstaat. Blurren is altijd verstandig, maar ook de microfoon standaard dempen is eigenlijk wel heel slim om te doen. Vervolgens klik ik op nu deelnemen en ben ik in de vergadering. Wanneer dat ik deze video nu of vergadering wil opnemen, klik ik op de drie puntjes, vervolgens op opname starten en dan wordt de opname gestart. Bovenin zie je dat de opname wordt opgenomen en wanneer dat de opname klaar is, sluit je de vergadering. Vervolgens krijg je nog of de kwaliteit goed was, die was uitstekend en kom ik terug in mijn team. Ondertussen in mijn team staat ook dat de vergadering beëindigd is en dat de opname is gestopt en wordt opgeslagen in Microsoft Stream. Wanneer dat je geen stream hebt, zal hij hier 6 dagen blijven staan. Maar voor je collega's is het belangrijk dat als zij niet bij deze meeting waren, dat zij wel die meeting terug kunnen kijken. En dat kan door deze video te openen. Duurt even voordat hij geprocessed is, maar daarna zie je hem hier. Inmiddels is de video geüpload en zie je hem hier staan. Klik ik daarop, dan wordt hij dus automatisch geladen en kan ik de vergadering terugkijken. Er staat een mooie tijd bij en wie er georganiseerd had. Dit was de demo hoe je een vergadering opneemt in Microsoft Teams. Mocht je vragen hebben over vergaderen, online vergaderen, opnemen van de vergadering, nou, noem het maar op. Stel ze gerust, dan kan Paul ze voor je beantwoorden. En tot de volgende keer. Tot de volgende keer.